Klomp malbliksems. Mijn vrienden, ik heb jullie klaargeleerd. Hoor wat is die fucking volgende les? Kom eens op. Als je wat... Zo nice uit je waard. Oké, jullie weer. Ja, je hebt net een half gerecht. Je weer uit boezem, maar je gaat je af te staan. Baywatch, we bro, baywatch. Ja, ik kan ook lam. Ik ben ook nice. Ga jullie. En je zijn ook heel wat